De speurtocht. Tomke en Jannejoe komen uit Squalle. Als ze Cornelia steensjoggen, Cornelia! draven ze gauw naar haar ta. Cornelia, we gaan vingerverven. En bij de handen, we gaan een heel mooi kunstwerk maken. Voor je vlieske. Oh, wat leef. Ja, ik zeg het. Je maakt de verven nog onder een uilen. Jannejoe gaat met Tomke naar huis. Haar mem is het voort. Als ze het eten op haar, bedenken ze wat ze met bordjes zullen. Ik wil zo graag weer met de handen verfje. Krekt als op Squalle. Oh ja, dat wil ik wel. Cornelia, mij dat? Ja, Jer. Ik zal om een groot stuk papier ziekje. Oh, ik weet al wat. Ik had nog wel een rolle oud behang. Daar kan ik wel een stuk hoor knippen. Ja, we maken je naai behang. Dan kan dat ik wel aan hem worden. Ja, Ja, dat is een mooi idee. ik krijg de verven. En de kwasten. Nou, we zullen toch met de handen verfje? Ja, maar om de verven mij op de hand te dwaan, toch? Oh ja. Ja, dom van me. Zo, hier is het papier. Nou kun je maar beginnen. Tomke en Jannejoe smarren een haan vol gele verven. Oh, zo. Oh, mooi. Dan zetten ze hem op het behang. Oh, mooi. Nou toch ik het mij reed. Oh, en ik mij blauw. Er komen heel iets meer handen op het papier. Oh, wow. Bij een skofke kan er geen haan meer bij. Oh, mooi, hè, Jannejoe? Ja. Dan shot ze Tomke ondogen zoon. Was nou ek een haan op die wang, ha? Jawel. Hè? Jannejoe doet nije verven onder de haan en stempel het op Tomkes wang. Oh, ja. En nou ik. Even later bin alle wangen vol. Ik wil nog een haan op mijn shirt ha. Ja, ik. En op mijn rok. Zo versieren ze alle kleren. En Cornelia, die is boeten. Die wit van neert. Als de kleren ek vol binnen, bedenkt Tomke een nijplan. We kunnen wel een speurtocht doen. We maken een spoor van ham en dan maakt Cornelia eens opziekje. Ja, mooi betocht. Maar ik mijn wam. Ja, Jer. Ja, kom maar. Dan verf je die poortjes blauw. Dat kriebelt voor je. Stilstaan. Ons wil het net. Even later binnen de han en de poortjes kleer voor de speurtocht. Neem sto de verf van mij, Jannejoe. Dan neem ik de kwast. Dan beginnen ze met het spoor. Ze stempelen je han op de vlier, op de door naar de gong, van de door naar de trap, op de planken van de trap, de vlier van de oerloop naar Tomke zijn kjemmeke en op zijn door. Jannejoe shot even achterom. Oeral, han en liet ze poortjes. Oh, het liep het mooi, hè? Ja, nou, sa kleer. Nou, Cornelia roepen. Cornelia! Cornelia is in het tuin aan het werk. Inien jet ze wat. Jerk de benen roppen? Wat zou er wezen? Cornelia doet de leerzen uit en rent naar binnen. In shot ze wat op de vlier. Een haan op de vlier? En er nog een? En al je blauwe hoenenpoortjes? Hoe kan dat nou? Oh, en op de door. Wat had die band tegen? Ben ze nou hier op het toeteren? In had ze tro. Het is een spoor. Als ze de han volgt, komt ze bij Tomke en Jannejoe. De ham keer naar de door. Cornelia doet de gongs door iepen. En naar de trap. Oh, Sjanoris, de verven zit overal.
Cornelia rint de trap op. Op de oerloop, de door van Tomke zien kjemmerke. Oh, Dan doet ze de deur open. oh, Cornelia is leuk. oh. Maar als ze de bel shot, maakt ze ek weer laatje. Het gezicht, de hand, de kleren. Oh, Alles zit onder de verven. ach, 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 ach. Nou, Mooie verrassing, hè, Cornelia? oh, dat is zeker. Je liek je wel een schilderij. Een liske eromheen en dan kijk je hem aan de morgen heen je. Nee, dat wil ik net. Tomke en Janna Joe laatje en Scott gooien. Nou, dan moet je maar een paar togen eten. Maar eerst moet je hem die sporen oprijden. Soks kind toch net. Ik zal een doekje krijgen. Even later is ze drok aan het poetsen. Ja, nou, joe. We kunnen op squallen ek wel eens zo'n speurtocht, meidje. Ja, dat vindt juf Klaske Grif hartstikke mooi. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.